Wat blief? Nou, ik had eigenlijk een vraag. Vragen maar altijd. Heeft hij nou honger of is hij gewoon blij? Hyper. Hyper? Ja. Oh, kijk nou toch. Wil die vriendjes worden? Met iedereen. Oh, kijk nou toch. Oh, wat een lieverd. Hey. Hoe heet hij? Storm. Storm. Is het een mannelijke storm of een vrouwelijke? Ja, toch even wel een mannelijk hoor. Ah, ja? Maar er staat hier, pas op voor de hond. Waakhond in functie. Ja, emmer kwispelen hè. Zou je niet zeggen hè? Gabi, Een vraag. Ja, dat gok klopt. ik. Ja, dat Ja, dat klopt. stond op het bordje daar op de Ja, brievenbus. toevallig hè? Ik had een vraag, daar begon ik mijn verhaal mee. Dit is het Boddenbroek, Dit is de Borrebroek, ja. de Boddenbroek. Borrebroek. Waar komt die naam vandaan? Oh, mag je maar van links naar rechts slaan, maar dat weet ik echt niet. Ik had zo gehoopt dat jij me het antwoord zou kunnen geven. Nou, misschien dat Voermans, onze buren, die wonen hier al veel langer dan ons. We wonen hier pas 4 jaar. En, Oké. dat hun weten waar het vandaan Nooit komt. afgevraagd in die 4 jaar? Nee, we wonen lekker buitenaf. En dat is heerlijk voor het bedrijf. Nou, even zonder namen te noemen, hè? Ja, want dat, ja, ja, dat, ja. dat mogen wij dan weer niet, Nee, anders maar dat krijgen we hoeft een ook klap in niet, de hè? nek. Ja, dat hoeft ook niet. Boomverzorging, Ja, klopt. is dat met conditioner en shampootjes en zo? Nee, zelfs niet met een emmertje water of een glaasje water en een boekje erbij. Nee? Nee. Boomverzorging is, ons werk bestaat voornamelijk uit het klimmend snoeien en afbreken van bomen. Wacht even, het klimop snoeien? Klimmend, Klimmend snoeien? ja. Oh, dat is, ga je met van die stijg... Ja, dat is als we hem gaan afbreken. Oh, Dus op het moment dat wij hem verzorgen, dan doen we dus gewoon echt het snoeien van de bomen. oké. En niet alleen bij het snoeien bij de bomen komt niet alleen het snoeien en het weghalen komt er bij kijken, maar ook het nadere onderzoek, controles en alles. Dus veiligheidscontroles. En vanuit die veiligheidscontroles wordt er dus snoeiactie ondernomen. En voor wie- En dan een collega van mij. Nee, dit is niet gepland, Erik. Echt niet. Dit is een spontane actie. oh, dat is een collega? Ja. Oh, daar staat heel groot bomenwacht op. Ja. Hij bewaakt zeker bomen. Ja. Voordat ik het niet fout doe. Hij is een beetje de storm onder de bomenwatchers. Nou ja, hij is eigenlijk om mij altijd onder de duim te houden. Dat ik geen stomme acties uithaal, hè Erik? Maar een collega. Dat is een collega van mij. Die Oké. komt veel meer uit het noorden van Nederland. We werken echt met een hele hoop boomverzorgers samen. Dus U gaat me toch niet vertellen dat u in Drenthe woont? Nou, Ja, dat was vroeg. ja. En was dat een klus? Nee, de klus moet nog komen. Oh, de klus moet nog komen. Ja. Waarom staat u zo vroeg op dan? Ja, dat hoort erbij. Met het reizen en de klussen. En dat doe ik thuis ook. En de bomen staan ook vroeg op natuurlijk. Ja. Zeker met dit weer. die slapen eigenlijk nooit. Nou, dat klinkt misschien heel raar, maar zit er meer leven in bomen dan wij met z'n allen denken? Veel meer dan dat jullie denken en kunnen zien. Kijk, Gabi, probeer dat eens. Ik heb daar namelijk wel eens iets over gehoord, maar ik hoor het liever van jou. Doodhout leeft. Oh, dat vind ik al een hele mooie. Ja. We hebben alles wat we kunnen een hele hoop zien, maar we kunnen ook een hele hoop niet zien. Als bepaalde insecten en micro-organismes. Wat onder de grond allemaal afspeelt. Dus ja, echt hout leeft, bomen leven en de micro-organismes in de grond zijn eigenlijk altijd in samenwerking met wat boven de grond is. Dus dat is een soort van Het is een heel ecosysteem. een ecosysteem. Dankjewel, Gabi. Daar was ik naar het zoeken. Wat gaat hij nou doen? Heel even Jo wandelen. Dat communiceren met elkaar. Dat moet ook werken. Kijk, Erik, dankjewel, want jij zet hem voor. En dat had ik namelijk ook al eens gehoord.
Wat ik namelijk heb gehoord, zal ik even vertellen Ja. wat ik gehoord heb? Ja. Dat er een soort van, nou je hebt bijvoorbeeld als je een zwam hebt, hè? Ja. Heb je de zwam is eigenlijk alleen de bloem, hè? Ja, klopt. En daaronder heb je dan dat hele mycelium aan dunne draadjes. Klopt Hè? helemaal. Dus als er een stuk schimmel op je kaas zit, dan zit waarschijnlijk een groot gedeelte van die kaas al vol met draadjes, hè? Klopt. Maar hoe werkt, ik heb me laten vertellen dat bomen met elkaar communiceren via een ondergronds soort van myceliumachtig systeem met dunne draadjes. Ja, klopt. En dan weet Erik zelfs nog mooier te vertellen. Want Nou, die doet heel veel nader onderzoeken en alles. Maar doe jij even de Jip en Janneke versie. De Jip en Janneke versie. We hebben ondergrondse communicatie. Eén micro-organisme gaat eigenlijk een vast dienstverband aan met een wortel. En die hebben een heel mooi vast contract met elkaar. Dat, Is dat voor onbepaalde tijd? Dat is voor onbepaalde tijd. Oké. Tenzij de boom kapot gaat, Ja. dan wordt het contract verbroken en dan gaan ze een andere baas vinden om Oké. mee samen te werken. De boom geeft suikers af aan dus de micro-organismes en die gaat heel snel heel veel wortels uitgooien. En die zorgt ervoor dat er nog meer voedingsstoffen weer naar dat ene worteltje gaat, waardoor dus de conditie bepaald wordt van de boom. Oké. Nou, dat is de conditie. Ja. Dat zijn dingen die jullie ook in de gaten houden, neem ik Dat aan. houden wij ook in de gaten. Ehm, En ieder boom heeft zelfs zijn eigen paspoort. Dat weet ik. Dat hebben we een keer in dit programma gehad. Toen zagen we in het noorden van de provincie zagen we twee mannen en die waren bezig met, ik dacht dat ze met een drone bezig waren, maar dat was Met een een laptop. En Ja. die vertelden ons ook dat, dat elke boom in principe een paspoort heeft, Ja. zodat je ook weet van hoe gaat het met hem, haar. Ja, hem, haar, tweeslachtig, eenhuizig. Je hebt is een- mannelijke en vrouwelijke bomen. Dus Serieus? dat is soortafhankelijk. Maar even terug naar naar de communicatie. Want hoe communiceren bomen dan met elkaar? Via de wortels. Ja, maar, Maar ook bovenlangs. Dat gaat met trillingen. eerst even. Dat kunnen wij helemaal niet registreren. Maar wat zeggen ze tegen elkaar? Ja, dat is voor mij ook een vraag wat ze tegen elkaar zeggen. Dat Erik, weten we spreek niet. jij boom? Spreek ik boom? Ja, spreek jij boom? Want Gabi vertelt ons net over wat ik dus inderdaad ook gehoord had met het mycelium-netwerk Ja. tussen bomen onder de grond. Maar wat zeggen ze dan tegen elkaar? Of het goed gaat, of het slecht gaat, of er bedreigingen op komst zijn. Insectenverraad bijvoorbeeld, dat communiceren ze ook met elkaar. Hoe weten we dat? Of hoe weet jij dat? Dat is onderzocht. Dat gaat met geurstoffen. Stoffen die oplossen in water, in het vocht zeg maar, wat via de wortels getransporteerd wordt. En heel veel bomen hebben wortelcontact, sowieso al, onderling. En zeker via dat, Zijn we gewend. zeker via dat mycelium, dus die schimmeldraden, vindt er nog meer communicatie plaats. Dat is niet alleen enorm fascinerend, omdat het Ja. zich afspeelt buiten onze waarneming. Ja. Maar het is niet zomaar een of ander zweverig verhaal. Er is zelfs, Het als is ik me niet bewezen. vergis, in Amerika wetenschappelijk onderzoek naar verricht. Ja, onder andere Australië. En ja, we weten nog maar zulke beetjes daarvan. Wat kunnen wij leren van bomen? Nou, ik denk dat als je nu om je heen kijkt naar hoe bomen erbij staan, wat er gebeurt met bomen, dus in conditioneel opzicht, dan kunnen wij ervan leren dat we beter met onze omgeving om moeten gaan en die bomen moeten helpen. Is dat dan meer dan alleen maar de droogte, waardoor ik heel veel bomen al een maand of misschien zelfs nog eerder geleden het blad zag verliezen? Opeenvolgende droogte. Maar daar hoef je geen wetenschappelijke studie voor te Nee, verrichten. dat klopt. Dat kan in principe kan iedereen dat zien die om zich heen kijkt in de natuur. Wat zijn andere dingen dan die we kunnen zien aan een boom, wat ik dan bijvoorbeeld niet zie, maar wat jij wel ziet? Of die structureel goed in elkaar zit. Of het een beetje een veilige boom is. En dat is denk ik de hoofdmoot van ons werk. Omdat we in Nederland wonen zo ontzettend veel mensen. En bomen staan eigenlijk bijna altijd in de bebouwde omgeving, behalve in bepaalde streken. Maar, dus ja, de veiligheid is een belangrijk punt. Ja, want ook met
Ook dat wordt weer door sommige mensen Nog een ontkend. keer, hè? De... Het is niet gepland. Hè? Nee, is niet gepland. Ja, geloof je het niet? Jawel, ja. Oké, ik ga het zo Ik weet uitleggen. hoe het gaat. Nee, ik weet Oh, hoe je kent het gaat. programma? Nee, nee, Oh, nee. oké. Ga ik je zo uitleggen. Maar met de klimaatverandering ook worden weerfenomenen volgens mij ook steeds heftiger. Ja, klopt. Hè, Extreme. Pardon? Extreme. De extreme. Ja. Dat maakt jullie werk nog belangrijker. Voor, kijk, is een boom is die goed verankerd, Ja. geworteld? Ja. Of dreigt die om te gaan vallen? En dat is eigenlijk ook jullie belangrijkste missie, veiligheid van bomen? Ja, dat wordt ons eigenlijk een beetje ook opgelegd door de opdrachtgever. Dat is de vraag. En kijk, op het moment dat de takken uit een boom gaan breken en er wonen mensen in de nabijheid, dan worden die ongerust. Dan gaan die mopperen. En ja, heel veel bomen zijn van overheden. En daar komen de klachten dan terecht. We gaan er gewoon overheen. Oké, dus dat is de hoofdmoot van jullie werk als je voor opdrachtgevers werkt. Maar wat is voor jou het allerleukste van jouw werk? Wat doe je het liefst? In stand houden van bomen, oude bomen. Oh, dat ze een mooie oude dag hebben. Ja. Knuffel je wel eens bomen? Nee, maar je kan wel voelen aan een boom hoe het zit met de sapstroom, of er veel leven in zit of niet veel leven in Hoe zit. dan? En dat voel je gewoon. Nou, zoals wij elkaar, we mogen elkaar niet aanraken, zoals wij elkaar kunnen voelen als je de handen naar elkaar toe doet. Dat zijn, Dan voel je op een gegeven zichtbare. moment dat ik er zit. Voel je dat? Ja, Dat voel je, hè? je moet je er wel voor openstellen. Klopt. Je moet even schakelen. Maar dat kun je bij een boom dat Dus ook voelen. het is ook spiritueel werk. Dat is niet bijna. spiritueel. Je voelt het gewoon, dus het is niet spiritueel. Nee, klopt. Ja, oké. Je bent wel goed verankerd ook. Ja, maar In het nu. in het nu. Ja. Ja, dat moet gewoon. Goed werk, jongens.